je mag denken via het tweede scherm of een app de pep. Nou, een opkomend stukje tv-entertainment is de soort waarbij de kijker vooral betrokken gaat worden. Of tenminste, men probeert dat. Denk aan tv-formules als Expeditie Robinson en een variant daarop, The Island. Er is zelfs verzonnen dat je na zo'n programma nog kunt kijken hoe redelijk bekende Nederlanders tegen de getoonde beelden aankijken en wat ze denken. Het zelfdenken bestaat al bijna niet meer of wordt aangevuld en doorkruist door die meningen. Of je daar wat mee opschiet, nou, je blijft dan langer bij die zender hangen die zo'n programma uitzendt en dan moet je naar die reclames kijken om het uit te zitten. Van entertainment lijkt het dan op te schuiven naar infotainment. Dat zie je ook wel bij Jinek en De Wereld Draait Door en The Late Night. Aantrekkelijke tv met een mix van bekende en even niet-anonieme, minder bekende Nederlanders. Nou, mij boeit het niet altijd zo, maar betrokkenheid genereren kan niet altijd kwaad. Behalve als het dan eigenlijk voor de katse viool is. Misschien een idee om de politiek wat dichter bij de mensen te brengen. Zo'n programma met een item en daarna hoor en wederhoor en misschien een muziekje. Dan kun je bijvoorbeeld de cretologie van sommige volksverlakkende vertegenwoordigers beter aan de kaak stellen. En wordt het vorige week al besproken zelfdenken beter ontwikkeld voor de kritische blik van deze en gene. En we gaan door met de blues. Right on! En we houden waarschijnlijk tijd over. Je kunt veel schelen, maar... You can pick the slot. Krakensmaak.